Siebeschrijvers met de vrije trap. Daar de kopbal van Dom. Hij mist hem. Dan Pleiting schiet er binnen. Ewald Pleiting schiet er 2-1 binnen voor OHA Leuven. En het stadion ontploft hier. De voorsprong voor de thuisploeg in de 90ste minuut. Er was nog appel voor het strafschop. De vrije trap van Siebeschrijvers. Dan Joren Dom. McKenzie die hem raakt en die bal komt dan voor de neus van Pleitings. Dom die dacht dat McKenzie hem met de hand had geraakt, maar daar was niks van aan. En het maakt ook allemaal geen zier uit. Want Ewald Pleitings reageert sneller dan Sobol en schiet hem als een echt...